Limburg, hier groeien ideeën. Dat is de slogan van een nieuwe grote imagocampagne van de provincie om investeerders naar Limburg te lokken. Uit een bevraging blijkt dat slechts 1% van de ondernemers overweegt om zich in onze provincie te vestigen. Mario Fleuring van het Zonhovense bedrijf Melot en het Gallo-Romeins Museum in Tongeren moeten het tij nu keren. In Heusden-Zolder zijn de plannen bekendgemaakt voor de renovatie van het centrale magazijn van de oude mijngebouwen. Het magazijn is 22.000 vierkante meter groot, meer dan 2 voetbalvelden is dat. In het magazijn komen nu winkelruimtes en een 40-tal luxueuze lofts. De renovatie van het centrale magazijn kost 10 miljoen euro. De expohallen van Kelchterhoef hebben een nieuwe eigenaar. De Nederlandse groep Oostappen kocht het complex voor 417.000 euro. De hallen staan al 16 jaar leeg. De nieuwe eigenaar wil in de hallen van ruim 7000 vierkante meter evenementen organiseren. De groep Oostappen kocht eerder ook al een deel van het recreatiedomein Hengelhoef. Tijdens de Staten-Generaal Bedrijfsvriendelijke Gemeente heeft Stad Genk de allereerste BRIC Award gewonnen. BRIC staat voor bronsgroen, innovatief en creatief. Genk werd door VOCA KVK Limburg bekroond voor haar uitgekiende toekomstvisie over de Genkse bedrijventerreinen. Ook Lommel met het Kristalpark en Neerpelt met Heikensveld mochten als genomineerden mee op het podium. Het prachtige herfstweer lokte heel veel toeristen naar onze provincie. De herfstvakantie is een toeristische topper. En ook de maand november belooft veel goeds. Volgens een studie overweegt 250.000 Belgen om in november een daguitstap naar Limburg te maken. En dat is goed nieuws voor de logieuitbaters en de Limburgse economie. In Nummen is woensdagochtend de eerste wagen over het vernieuwde Klaverblad gereden. De voorbije 3 jaar werd het Klaverblad heraangelegd, zodat verschillende autosnelwegen elkaar niet meer hoeven te kruisen. Het vernieuwde verkeersknooppunt is goed nieuws voor de Limburgse economie. Het bedrijfsleven reageert dan ook positief op het nieuwe Klaverblad.